Ik speel contrabas omdat ik het een hele mooie klank vind. Maar eens je het te pakken hebt, kan je alles aan. De enige struggles zijn dan nog nieuwe posities en spelen met de boog. Vanaf je het kunt, is het gewoon met je ogen dicht strijken of tokkelen en de muziek. Je moet wel je best doen, maar als je eens niet je best hebt gedaan en je niet zo goed daarbij voelt, zal de meester je sowieso opheffen.